Cultuuragenda. Met Reinier Eggen. RTV Parkstad. Stel jullie even kort voor. Roosmin Madesco. Goedenavond. Rick Bolle, hallo. En ik ben Han Rutten. En de heren die zijn hier vandaag voor. En ja, we gaan eens even met Roosmin praten. Roosmin, wie is Roosmin Madesco? Dat ben ik. Dat ben jij. Maar even voor de kijkers en luisteraars. Hè, het is niet George Michael, daar hebben we het al over gehad. Skip maar that part. die hebben we geskipt. Vertel even in kort wie je bent en waarom dat jullie vanavond hier in de studio zijn. Het kort houden, ik ben muzikant in eerste instantie. Ik ben een koorleider, onder andere een regisseur. Een beetje van alles. Een beetje een gekke leider van gekke projecten. Oké, maar hoe rol jij daar dan in? Hoe moeten we jouw verleden zien dat jij uiteindelijk daarin rolt? Hè? Want je begint ooit ergens aan een studie en bla bla bla. Ik ben gewoon ik heb een ADHD. En, daar maak ik niks van. En ik vind het gewoon... om alleen een muzikant te zijn vind ik saai. Zanger vind ik saai. Ik wil gewoon van alles doen. Ik spring eerst en dan zeg ik op. Eigenlijk wat we vanavond doen, wij willen onze project Passion Limburg presenteren. Mm-hmm. En Passion Limburg, iedereen kent het passieverhaal. Mm-hmm. En is eigenlijk begonnen ooit als Passionhuizen, Astenhuizen in de hoek van Zomer en Asten en daar. Jij vertelde me dat van de week, want als ik aan de Passion denk, dan denk ik aan Tegelen. En toen zei jij, halt even. En ja, dat is toch weer iets nieuws. Ik wist dat ook niet. Maar jij zegt, in Brabant is het ooit begonnen. Ooit is het in Brabant begonnen, ja. Ja. En het was in 2015 is het begonnen als een try-out. Dus wij hadden geen grote doelen. Het was wij dachten toen, wij doen 1 show en that's it. Mm-hmm. Maar om eerlijk te zijn, toen ik speelde dus ook de hoofdrol toen. Mm-hmm. En toen ik de impact zag op het publiek, dan dacht ik, ik wil meer. Dus vanaf dan ben ik toch begonnen een beetje... Ik geloof in dit project. Jij zei, je speelde de hoofdrol. Jij speelde dus Jezus. Ik speelde Jezus, ik was de muzikale leider, ik was de regisseur. Ik was echt van alles in deze project. Ik was de initiatiefnemer, echt van alles. Wat goed. Is het nou goed of niet? Meer kan je er eigenlijk niet over zeggen. Dus op het ene moment, dat ging alles in berg op. Mm-hmm. Bergop. En dan, toen corona kwam, is alles gestopt. Mm-hmm. Ja, toen corona kwam, is alles gestopt. Toen heb ik mijn eigen stichting opgericht en heb gezegd, weet je wat, ik geloof in dit project. En ik wil met dit iets proberen neer te zetten. Mm-hmm. En alles was gewoon 80 kilometer, 100 kilometer van hier. Zomeren, Asten, in die hoek. En ik dacht, ik woon in Heerlen al sinds 2011. Mm-hmm. En ik wil hier iets proberen hier in Heerlen te doen. En toen dacht ik, zou dat niet leuk zijn? Als ik Jezus heb, dan heb ik mijn project. Ja, en we hebben hem hier, hè? Dus, toen ben ik heel toevallig Rick tegengekomen. Dat is ook een grappig verhaal. Ja. En toen dacht ik, we hebben een show. Dus iemand via wist dat ik op zoek was naar een hoofdrolspeler. En ik was in de winkel. En iemand belde en zei, ik denk dat ik iemand heb die kan heel goed zingen. En ik zeg, boeit me niet, stuur mij een foto. Dus stuur mij een foto. Ik zeg, we hebben een Jesus. Ja. Jesus, we hebben een Jesus. Zo, dus ik heb Rick dan gebeld. Heb gezegd, kom even bij mij langs. Wij gingen op het balkon zitten. Wij gingen een whiskytje samen drinken, over rock'n'roll gesproken. Jezus drinkt, oké, ja. Sorry dat ik het zeg. Ik denk dat het was een klik meteen. Mm-hmm. Hopelijk was het ook van zijn kant. Het was een klik meteen en wij waren whisky aan het drinken, over rock'n'roll gesproken. Toen gingen we een beetje jammen.
met gitaren, met piano's. Hey, ken je dat liedje? En ik denk, I have a show. Ja. En dus heeft zich alles dan zo verder ontwikkeld. En afgelopen jaar was eigenlijk onze eerste editie Passion Limburg. We hebben gespeeld in Asta Theater in Beek. We hebben gespeeld in PLT in Kerkrade. Wat was het nog? In Heusden, in Welten, in de Martinuskerk. Dus het was eigenlijk een hele grote succes, vind ik. Niet alleen qua show, Toen al. maar alleen wat wij als groep hebben neergezet. Hoe wij gegroeid zijn als club. Als ik mag gerust zeggen, een soort vriendenkring, familie. Dus ja. Ja. Rick, ja, de hoofdrol, de Jezusrol. Iedereen kan dat zien. Hè? Dat is al een gegeven feit. Het is een jonge, goed uitziende Jezus, zoals het ook betaamt te zijn. Maar waar moeten wij Rick Bolle van kennen? Rick, vertel eens. Rick Bolle van kennen. Wereldberoemd in Urmond en omstreek. Nee. De oplettende heeft me misschien hier en daar wel eens ergens zien spelen in een bandje of zo. Maar verder, waar moeten ze mij van kennen? Ja, vooral de rol kennen ze, hè? De rol van Jezus. En ik denk dat is bij iedereen wel bekend. Maar heb jij daar eerder rollen in gespeeld? Voordat jij met Roesmin in contact kwam? Nou, ik heb 1 keer in een project heb ik ook de Jezusrol mogen spelen, maar dat was in het Passieverrol. Dat is een stuk geweest wat over hetzelfde verhaal in principe ging. En dat is in Nieuwstad is dat geweest. Maar verder niet dat ik deze rol al heel lang met me meedraag of zo. Dat niet. Heeft jou vroeger nooit iemand gezegd, hey, verrek, je lijkt op Jezus? Nee, nee. Ja, nee, wat is het nu? We willen het weten. Jawel, toch wel. Maar dat kwam op verschillende manieren eruit. Ik weet niet of dat altijd positief was. Als je zei van, potverdorie, laat me met rust. Maar de haren en zo en de baard, die hebben er wel meermaals toegeleid, ja. We hebben net al gehoord hoe jij met Roesmin in contact kwam. Dan krijg je op een gegeven moment toch, laten we maar zeggen, een behoorlijk pittige rol, hè? Want mij lijkt toch dat in de hoofdrol de meeste lappen tekst zit, of zie ik dat verkeerd? Tekst viel op zich mee, omdat we het vooral muzikaal inrichten. Ja. Moet ik zeggen dat we dit jaar een dialoog met Pilatus en Jezus hebben, die iets langer trekt, waar dus ook wat meer tekst in zit. Maar desalniettemin wel een uitdagende rol, zeker. Ja. Pilatus komt dadelijk aan de beurt. Han Rutte, praten ze om ook geen onbekende rol, hè, Pilatus, laten we wel wezen. Maar als hij de mond gehouden had, dan was het goed geweest. Goed, hoe bevalt je de samenwerking met Roesmin? Heel goed, omdat ik het ongeleide in Roesmin, het ongeleide projectiel, wat het af en toe als creatief gezien is. En jij bent de rust zelf? Nee, ook niet. Daarom vind ik dat zo fijn dat ik het idee heb dat we elkaar er heel goed in vinden. En Roesmin zei in het begin, ik ben toen via zijn we met elkaar in contact gekomen. Ben ik bij hem thuis gekomen en die klik inderdaad, die was er gelijk. De interesses in hetzelfde, de manier van denken, manier van muziek maken. Ja, dat geeft energie. We gaan eens even naar een andere, laten we maar zeggen, hoofdrolspeler. Ook wel een beetje in het lijdensverhaal, jawel. Han Rutte, hoe ben jij met die mannen in contact gekomen? Dat is heel eenvoudig. Ik ben de zus van Roesmin heb ik ontmoet. Zij is mijn mondhygiëniste. En zij vroeg mij naar een beurt van... jij bent acteur in je vrije tijd. Hoe wist ze dat? Ja, ik had dus een boekje gemaakt en dat heeft ze gelezen. En ze wist, in zo'n stoel vertel je wel eens iets over je leven. Als je de kans krijgt... Nou, normaal als het anders bij mij in de mond zit, kan ik niet vertellen. Ik kreeg de kans wel. In elk geval, zo is het begonnen. Ik ben met Roesmin in contact gekomen via zijn zus. En dat had ze kennelijk heel goed gezien, want Roesmin was op zoek naar een acteur. Ik ben dus geen zanger. Ik ben ook best wel trots dat ik in deze groep mag meewerken, want ik ben de enige sprekende, behalve de verteller. Er is een verteller die het verhaal vertelt. Maar in het verhaal zelf wordt alleen gezongen.
En er is 1 scène, en dat is Pilatus. En daar had Roesmin een acteur voor nodig. Nou, daar ben ik natuurlijk met graagte op ingesprongen. Ik vond dat een uitdaging. Want Pilatus is natuurlijk een beetje een moeilijke rol. In de zin van, het is geen populaire man. Hè? Het is natuurlijk de man die Jezus veroordeelt. Ja. En wat ik er zelf mooi aan vind om te doen, is om hem zo herkenbaar mogelijk te maken. Ik wil eigenlijk laten zien dat Pilatus een soort correcte politicus is. De politicus die correct is en nergens op aangesproken kan worden. Maar eigenlijk is het gewoon iemand die A, helemaal niks zegt, en B, eigenlijk nog laf is ook, omdat hij zich achter het volk verschuilt uiteindelijk. Ik was mijn handen in onschuld. Dat is het verhaal. Dat is het verhaal in één zin, ja. Nou, voor mij is dat natuurlijk een uitdaging. Om dat zo herkenbaar mogelijk te doen. Ik heb daar natuurlijk ontzettend veel lol in. Want natuurlijk, er zijn heel veel mensen die dan die Pilatus wel herkennen, maar dan ook een beetje op mij gaan projecteren. En dat is natuurlijk voor mij alleen leuk om die rol zo realistisch mogelijk te maken. Ja, jij bent natuurlijk de boosdoener in het hele verhaal. Ja, absoluut. En het is overigens maar een scène van een paar minuten. Mm-hmm. Dus ik ben letterlijk maar een paar minuten in beeld. Als je even met je ogen knippert, ben ik al weg. Mm-hmm. Het grootste deel van het muziektheater is dus echt het muzikale gebeuren. En er zitten echt een paar hele bijzondere hoogtepunten in, waar ik maar een heel klein onderdeeltje van ben. Roesmin, jij werkt samen. Hè? Het koor wil ik even vernoemen. En natuurlijk ook de dansers, zeg maar. Hè? Zeg er wat over. Wij hebben in deze projectie hebben we 3 koren die meedoen. Dat is de Man- Pancratiuskoor uit Heerlen. Dat is de gemengkoor Neerbeek uit Neerbeek. En dat is uit Sittard, Sound 70. Core waar Sound ik van 70. de leider ben. Ja. En dat zijn die 3 koren die meedoen. Dan hebben wij Jace Dance Vision. Dan hebben wij Femme Fit, nog een dansgroep. En de Harmonieorkest Concordia, zeg ik dat goed? Uit... waar komen ze vandaan? Ergens, ja, sorry als ik iets heb verkeerd gezegd. Waar komen die vandaan uit? Einighausen. Ja. En dat is ook te verklaren, want laten we maar meteen naar de actualiteit gaan. Aanstaande vrijdag in de Sint-Martinuskerk in Welte. Zaterdag in de basisschool Leeuwerik Einighausen. 3 april in het Asta Theater in Beek. 4 april in het Cultuurhuis in Heerlen. En als laatste op 24 april, natuurlijk allemaal voor de Pasen, in het Openluchttheater in Brunsum. Dan hebben we dat in ieder geval al gehad. Ja. En als er mensen zijn die tickets willen kopen, dan kunnen ze dat via de website van Passion Limburg 226. Hè. Daar kunnen ze een link vinden om aan een entreekaart te komen. Als iemand nou niet zo handig is met computer, hoe moet hij dan aan een entreekaart zien te komen? Bij de locaties? Ons vragen. Ja. Jullie vragen, oké. Dus of bij Roesmin Madesco of bij Han Rutte. Ja, Rick, die wil ik met rust laten. Want Rick die heeft nog iets kleins thuis zitten waar hij heeft iets kleins thuis zitten waar hij ook een beetje voor moet zorgen. Ja. Goed, zonder verder in detail te treden. Goed, we gaan eens even kijken naar een compilatie, zeg maar, de promo die jullie zo gaan zien van de Passion Limburg.
inside myself and see my heart is black. I see a red door and I want it painted black. Let it be, let it be, let it be, oh let it be. Whisper words of wisdom, let it be. Ja, nou wat mij betreft een applausje dat de mensen in ieder geval een beetje een idee hebben hoe dat er allemaal uitziet. Ja, Roesmin, het gaat dus voor de wind, zeg maar. Nu 4 locaties en ook niet de eerste de beste. Hè? Open lucht al eerder gehad, volgens mij niet, hè? Nee, 5 locaties in principe. Wat ik vind dat elke locatie is uniek. Dus wij beginnen in een kerk. Dus Martinuskerk. Dan hebben we een theater. Dan hebben we een sportschool. Sporthal, sorry. Ja. Dan hebben wij een openluchttheater. Dus het wordt uitdagend voor ons. Maar ook voor de technicus. En zelfs als we in een openluchttheater spelen... hopelijk gaan zich de instrumenten niet verstemmen. En, dus daar kan echt van alles gebeuren. Maar ik bedoel, dus het blijft gewoon uitdagend. Elke locatie is anders en uitdagend voor iedereen. Ja, het is alleen te hopen dat natuurlijk op 24 april een beetje redelijk weer is. Hè? Dat het niet te koud is, want dat is ook weer... wel een plan B. Ja. Dus we gaan 2 dagen daarvoor kijken als het een slecht weer wordt. Dan gaan we gewoon tegenover naar een zaal, theater of zoiets. Ja. We hebben net die samenwerking gehoord met die dansers en die koren. Ja, dus het is geen klein productietje, want dat moet ook allemaal gerepeteerd en geregeld worden. Ja. Nou zijn dat natuurlijk, Pancratius, mannenkoor, die hebben ook voor hetere vuren gestaan. Hè? En zo'n gemengd koor in Neerbeek kan ik me ook nog voorstellen. Maar ja, je moet toch minimaal 1 keer gerepeteerd hebben met die mensen, hè? En ja, namelijk is het zo dat dus Pancratiuskoor is een soort voorprogramma. Dus wij hoeven niet per se samen te repeteren. Dus we hebben 2 liedjes, 2 nummers die ze doen voor wij überhaupt beginnen. Dus hetzelfde geldt ook voor gemengd koor Neerbeek. Dus ze hebben hun aparte programma's en ze doen een kwartier voor we überhaupt het podium opkomen. Ja, het andere is... gouden formule trouwens ook, hoor. Want laten we wel zijn, die koren die verdienen ook een beetje publiciteit. Hè? Want die hebben het ook al zwaar genoeg tegenwoordig. Ja, maar ik ben wel blij dat ze al het toegezegd hebben. Wij hebben ook op andere projecten samengewerkt en daarom heb ik gekozen om hen te vragen. Dus ons derde koor is het koor Sound 70 uit Sittard. Daar ben ik de leider van. Dus, en dan is het een stukje makkelijker. Ik kan op dinsdagavond die repetitie gewoon gebruiken om wat voor te bereiden voor de Passion. Donderdagavond repeteer ik dan met de groep van de Passion en dan voeg ik gewoon op het moment alles bij elkaar. Maar het is toch, wat je zei, het is niet niks. Het is echt zoveel mensen die toch de tijd maken en zelfs de koorleden komen uit Sittard bijna elke donderdag toch naar onze repetitie. En dat zegt ook iets over onze band. Misschien moeten we over Sound 70's eens een keer een aparte uitzending maken. Want ik kan me voorstellen dat dat een koor is wat 70's ten gehoor brengt. Ja. Zeg ik dat verkeerd? De naam is Sound 70. Ja, dat is, moet ik zeggen, het is niet Sound 70. Oké. Het is Sound 70. Het is voor mij ook even wennen om dat zo uit te spreken. Ja, oké. Sound 70 uit Sittard. Oké. Dus, heeft dat te maken met de oprichtingsjaar van dat koor, of niet? Nee. Het is de naam. Dus sorry, don't hate me, guys. ik ben hiermee begonnen. Ik heb dat overgenomen van een collega, van Joost Smeets, afgelopen augustus. Dan heb ik de leiding overgenomen. Dus we waren meteen bezig met andere dingen. Ik had geen tijd om te vragen
waarom heten jullie eigenlijk Sound 70? Heb je nog tijd voor andere dingen trouwens? Denk het niet, hè? Ja, voor andere projecten. Ja. En ja. Wat doe jij, om jou ook even podium te geven, Stichting Madesco? Wat doen jullie meer als alleen de Passion? Wij hebben eigenlijk 2 projecten per jaar. Dus dat is Passion Limburg dus. En we hebben Heerlen Zingt. En dat is een korenfestival elke keer in oktober. Ah, oké. Ja. En nou hebben we dat 2 jaar gedaan. Was wel een succes. Mm-hmm. Neem ik ook deze heren altijd mee. En ja. Wij zingen, dan gaan de presentator. Ik wou net zeggen, want Han die zingt niet. Wat moet hij dan doen? Ja, die presenteert. Hij heeft een hele mooie stem en die heb ik heel graag bij. En Rick, hij kan ontzettend goed zingen. Rick, even een zijsprongetje weer naar jou. Want je zei, vroeger wel eens in een bandje en dit en dat. Maar als jij niet de Jezusrol speelt, welk repertoire moeten we dan aan denken? Naast de Passion speel ik zo in een nu 3-tal bandjes. Zo, zo. Waar moeten we Rick Bolle van kennen? Ik zou het niet weten, maar hij speelt in 3 bandjes. Ik weet niet of ze ervan kennen, maar... en dat varieert van metal, hardrock, funk, Limburgstalige popmuziek. Ja, noem die bandjes even dan. Het is de Hoos. De Hoos is Limburgstalig, voorheen trio. Nou zijn we met z'n 4. En dan maken we eigenlijk Limburgstalige popmuziek, eigen werk. Mm-hmm. Sunset Creed, dat is een classic modern coverband. Mm-hmm. Rock, hardrock, metal, stoner erbij. En dan hebben we nog een ander bandje, een projectbandje. Nu nog als projectnaam Basement Syndicate. En dat is maar zijn een studioband. Daar zijn we gewoon lekker dingen aan het opnemen. Een mengelmoesje van inderdaad ook wat steviger werk met funk, af en toe wat ska. Er komt eigenlijk van alles voorbij. Daarom hebben we geen tijd om met mij nog een band op te richten. Nog even naar Han toe, want ik kreeg via Han de groeten van Mark Didde. Han, wat heb jij nog voor meer kwaliteiten buiten het Pilatus zijn? Nou, ik ben al heel veel bezig met toneel. Toneel is mijn allergrootste passie. Ja, vertel. We hebben net een toneelvereniging gehad. Ja, ik weet het, Frozin. Ja, het zegt mij wel iets, ja. Maar wat doe jij dan met toneel? Nou, ik ben eigenlijk om te beginnen een toneelliefhebber. Dus ik ga heel veel kijken naar toneel. Vooral in de theaters in de buurt hier. Mm-hmm. Ik hou erg van toneel dat grenzen verlegt. Dus niet recht toe recht aan toneel is, maar een beetje zoekend is. Mm-hmm. Ik zoek zelf ook. En daar ben ik gestuurd op monologen. Ik heb een carrière achter de rug bij Expressie. Daar hebben we ook hele mooie stukken gespeeld. In de jaren na 2000 ongeveer. Maar het allerleukste vind ik zelf dat ik in mijn leven als leraar op school de musicalgroep heb mogen begeleiden. En dat was een Engelstalige musical. Die heb ik een jaar of 12 heb ik die mogen begeleiden. Eerst als regisseur, later meer een soort producer-achtig iets. Het was, ze noemden me Joop van den Ende. Dat was het een beetje misschien, maar dat is te veel eer, vind ik. Nou ja, maar hij is net zo kaal als jou. Misschien nog wel kaal. Misschien lijk ik er een beetje op, dat zou kunnen, ja. In elk geval, hoe dan ook, dat heb ik ook gedaan. En dat vond ik een hele bijzondere ervaring. Want daarmee krijg je ook voeling met toneel. En het bijzondere van toneel is toch echt dat je live voor een publiek communiceert. En dat vind ik er zelf mooi aan. Nou Han, ik kan mij zelf nog goed herinneren dat ik ook in de cabaretvoorstelling, die dan op school, noem het maar de musical, vroeger was dat de cabaretvoorstelling. Ja. Mij lijkt dat het met kinderen werken nog lastiger is dan met volwassenen. Zal ik eens wat zeggen? Als leraar ben je ook een beetje acteur. En ik geef rondleidingen in Aken en daar ben je ook acteur. Dus ook voor kinderen, voor scholen. Mm-hmm. Het mooie is, je moet jezelf de verwondering weten prijs te geven. En je moet eigenlijk zien dat die kinderen meegenomen worden in die verwondering. En dan heb je eigenlijk een connectie. En dat is wat ik als leraar altijd gedaan heb. Al mijn proefjes die mislukten. Ja, dat is natuurlijk voor die kinderen altijd leuk. Ik was natuurkundeleraar. Maar ook als rondleider heb ik heel graag altijd
mijn publiek een beleving willen geven, een stukje entertainment willen bieden. Dat is het eigenlijk. En ja, dat doe ik nou hier bij The Passion dus ook. Maar nogmaals, in 1 scène. En dat is ook een uitdaging. Ja, jij zegt dit, en zo redeneer ik ook altijd. Op het moment dat de mensen die eye-opener hebben, dan is het goed. Helemaal. Dan is het goed. Dat is het, ja. En dat is live, hè? Ja, daar kom je niet op mee, hè? Overigens, dat geldt voor The Passion ook, hè? Dat wil ik er wel even aan toevoegen. The Passion is live, zeg ik dat goed? Er wordt helemaal niets playback of bandjes of... What you see is what you get. Daar staan echt, ik geloof 60 mensen op het podium op het laatst. Mm-hmm. En ik ben er iedere keer van onder de indruk. Ik ga zelfs naar de repetities toe, terwijl ik dus nogmaals maar heel even hoef te zeggen... Ik zie die hele avond, dat zijn voor mij voorstellingen. Als ik zie hoe daar zo'n hele groep weet te versmelten en weet iets te creëren... waar jullie straks het resultaat van gaan zien. Maar is het dan bij jullie ook zo... en dan ga ik toch weer even naar Roosmin. Is het dan bij jullie ook zo dat... Stel nou dat Han zou zeggen... Roosmin, volgens mij kan dat nog beter. Accepteer je dat dan? Ja. Of zeg jij van... Hallo, ik ben... Nee, altijd. Ja. Niet alleen in het professioneel... in muziek en in mijn projecten, ook in leven. Voor mij is niks definitief. Dus, en bijzonders in art, in kunst. Mm-hmm. Niks is definitief. Op het moment dat je het definitief maakt... en de persoonlijke mening... dan wordt het saai. Mm-hmm. Dus we hebben 1000 keer zoiets gehad... ik wil dat graag zo doen. En Rick zei ook, maar stel dat wij dat zo doen... dan denk ik, leuk. Ja. Leuk, dan doen we dat gewoon zo. Ja. Dat is de golden match. Want dan maken jullie het allemaal samen. Yes. En ik heb het petje niet op, maar ik doe het toch even af. Als ik één ding mag toevoegen. We hadden het toevallig vanavond over. Afgelopen jaar speelde Gaan het eerste keer de rol van Pilatus. En die was heel kort. Het was maar 1 minuut. En de hele tijd toen we met het proces bezig waren... dacht ik, oh jammer, hij doet dat zo goed. Ik wil dit... Eigenlijk meer. Dus toen we met deze editie begonnen zijn... ik heb hem gebeld, ik heb gevraagd... kan je deze scène wat langer maken? Ga maar gewoon naar 5, 6 minuten. Dus we hebben echt, volgens mij 7 minuten... in de Pilatus-scène. Vind ik, het is gewoon prachtig om te zien. Want de hele tijd speelt de muziek... en wij gaan van één liedje naar het andere. Op het moment... stopt alles en het wordt toneel. En het gesprek tussen Pilatus en Jezus... vind ik gewoon te gek. The Passion Limburg 2026. Te zien dus vrijdag in Welte in de Sint-Martinuskerk... in 28 maart, zaterdag dus in Einighausen in BS Leeuwerik. 3 april in het Astra Theater Beek en 4 april in het Cultuurhuis Heerlen. En 24 april Openluchttheater Brunsum. En bij mogelijk slecht weer in de Brikkenoven. Even jullie, laten we maar zeggen, one-liner waarom dat de mensen naar de Passion Limburg moeten komen. Rick, eerst aan jou. Zeg Rick. Ik ben Jezus, jullie moeten komen. En als jullie niet luisteren, krijgen jullie straf. Dat sowieso, dat voorop. Nee, ik vind het stuk, iedereen kent het verhaal. Maar het verhaal zo brengen dat iedereen zich er ook in herkent. Mm-hmm. Ik denk dat dat de kracht van het project is, van Passion Limburg. Dat iedereen wel iets heeft meegemaakt of terug in zichzelf kan keren. En dat herkent wat er op het podium gebeurt. Roosmin. Ik zou zeggen... Deze mensen die zo geweldig goed zingen... moet je gewoon komen luisteren. En al die anderen uiteraard ook. Hè? Ja. Onder andere, ik ben heel erg trots bijvoorbeeld op onze repertoire dat wij spelen. Dus wij spelen echt van... een klein beetje iets verklappen. Dus wij spelen van John Lennon, Pink Floyd tot Stef Bos... Claudia de Breij, weet ik veel. Ja, nou moet je niet meer vertellen. Dus ik ga niet alles verklappen. Joe Cocker. George Michael niet, hè? Nee, George Michael niet, helaas. Volgend jaar. Ja, dat is wel een goeie tip. Ja, zeker. Hij heeft mooie nummers. Dus zeker wat de muziekkeuze betreft. De samenwerking. De samenhorigheid. Ik denk dat ik gelijk heb als ik zeg... Jij voelt
als publiek, jij voelt dat daar op het podium iets staat, in familie staat die iets... Waar iets vanaf spat. Dankjewel. Zeg het zo dat goed? Is iets, dat moet ik leren. Dus deze kleine Het dingetjes... spat er vanaf. Ja. Dat moet je voor mij vertalen eigenlijk. Ja, de vreugde en de plezier in het spelen spat er vanaf. Yes, dat heb ik nooit gehoord. Dankjewel. Spread the love around. Goed, even naar Han. Han, ondanks jouw toch, laten we maar zeggen, kleinere rol... maar daar zal niettemin niet minder. Waarom moeten de mensen naar de Passion Limburg komen? Als je iets met Pasen hebt... en je hebt het gevoel dat de paasgedachte ergens toch vorm moet krijgen... dan vind ik de Passion en de week voor Pasen... een hele mooie manier om in de juiste stemming te komen. En dan vind ik hieraan, want ik heb de Passion zoals die in Tegelen gedaan wordt... nooit gezien, omdat het wat mij betreft iets te zwaar is... En dat is bij jullie niet het geval. Hè? En dat trok mij aan om hier ook podium aan te geven. Want de meeste mensen, als ze de Passion horen... dan denken ze, zwaar en snap je? Juist dat, maar dat heb je heel vaak. Niet, als je zegt Passion, dan zeggen ze... nee, dat is... En zelfs als je zegt Passion in de kerk... en dan zijn de mensen... niet bang, maar ze hebben bepaalde oordelen daarover. Ja, dat ligt te zwaar, vinden ze. Daarom zeg ik eigenlijk, dit is eigenlijk een rock'n'roll show. Ja. Dus dat is, wat kan ik verwachten van de Passion Limburg? Rock'n'roll show. Dat is het. Ja, zeg dat goed. Dus dat is het. Nou, wat let u, lieve mensen. Hè? Prik een datum. We hebben hem vaak genoeg gezegd. En anders kijk gewoon even op de website van Stichting Madesco... of Passion Limburg 2026 en je vindt hem. Ik wil in ieder geval wel dat Jezus goed thuiskomt... en Pilatus ook, want anders hebben we een incompleet verhaal met die dagen. En... wij hadden een wereldprimeur, want... nee, dat ga ik niet zeggen. Goed, Rick Bolle, alias Jezus... Roesmin Madesco, ook ooit Jezus gespeeld. Ex-Jezus. Ex-Jezus, ja, heel goed. En Han Rutte, Pilatus, bedankt voor de komst naar de studio. Een fijne voorbereiding voor de Pasen... en succes met jullie productie. Dankjewel. Goed, bye bye. Addio.